Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. Het is de laatste Extra Journaal van dit jaar. En we beginnen met het belangrijkste nieuws van vandaag. Autodieven, georganiseerde criminaliteit. Dat heeft de minister van Justitie, Shelton Hato, tegen de Extra gezegd. De Curaçaose politie beschouwt autodiefstal als georganiseerde misdaad. En de minister zegt hard te werken om hier iets aan te doen. De politie heeft verschillende preventieplannen opgezet, zoals bewustwordingscampagnes, om de gemeenschap te informeren over hoe ze hun voertuigen kunnen beschermen, om zo de kans voor dieven om de auto te stelen te verkleinen. Het aantal autodiefstallen op Curaçao neemt steeds toe. En de reden dat de politie de autodiefstal, de autodieven, als georganiseerde misdaad ziet, is omdat dezelfde mensen steeds weer in de rechtbank verschijnen en betrokken zijn bij verschillende andere zaken. Het zijn dus beroepscriminelen. Iteke Witteveen vertrekt bij HRDC. Iteke Witteveen vertrekt eind van dit jaar als directeur van de Human Rights Defense Curaçao. Zij was in de afgelopen 4 jaar het gezicht van HRDC. Ze heeft hard gewerkt om meer aandacht te krijgen voor de positie van ongedocumenteerden op het eiland. Dat heeft er, zegt ze vandaag in de Extra, onder meer toe geleid dat er nu meer garanties zijn dat kinderen van ongedocumenteerden naar school kunnen. Maar er is ook meer bewustwording bij de bevolking. Ze benadrukt dat we te weinig gebruik maken van de talenten van de ongedocumenteerden op Curaçao en wil vooral een humaner beleid. 15 dodelijke verkeersslachtoffers in 2023. Tot en met vandaag zijn 15 mensen in het verkeer omgekomen. Dat is een hoog aantal. In 2022 was het nog hoger. Toen verloren 26 mensen hun leven in het verkeer. In 2021 ging het om 10 mensen en in 2020 om 9 mensen. Elk slachtoffer is er natuurlijk 1 te veel. De Extra heeft vandaag op een rij gezet wie er allemaal zijn omgekomen het afgelopen jaar. Het gaat om een jongste slachtoffer van 15 jaar tot een vrouw van 91 die in 2023 in het verkeer is omgekomen. Laten we hopen dat er in 2024 veel rust op dat gebied komt. Duo naar redding gearresteerd. We hadden gisteren al aandacht voor de reddingspoging die is gedaan in Bandabau om te zorgen dat 2 mannen die vastzaten in een rots bij Chetebokka konden worden gered. Nou, gisterochtend zijn ze 1 voor 1 gered, maar tot verbazing van velen, ze werden ook meteen gearresteerd. De politie heeft alles op alles gezet om te zorgen dat de mannen uit de grot gehaald konden worden. Daarvoor werd samengewerkt met de helikopter van de kustwacht, brandweerpersoneel, politieeenheden. Dat is allemaal gisteren gebeurd. Maar toen de politie de eerste man wist te bevrijden en hem naar zijn naam vroeg, werd hij agressief tegenover de agenten. Dat leidde tot zijn arrestatie. Ook de tweede man werd aangehouden. Het is nog onduidelijk wat de mannen in het gebied deden. Zelf zeiden ze op zoek te zijn naar schelpen. Opvallend is dat 1 van de 2 9 dagen eerder ook al vast zat in een grot bij Chetebokka. Ze zijn inmiddels naar huis gestuurd en de politie onderzoekt de zaak verder. Olielek, geen gevaar voor Curaçao, dat zegt de directeur van rampenbestrijding op Curaçao, Leslie Ver. Het gaat allemaal over de recente olievervuiling in Venezuela. Het wordt wel nauwlettend in de gaten gehouden. Het betreft een lekkage van koolwaterstoffen bij de El Palito raffinaderij in Puerto Cabello in de staat Carabobo. Volgens Leslie Ver, directeur rampenbestrijding, is er nu geen reden tot actie. Het wordt wel allemaal in de gaten gehouden. Mocht het noodzakelijk zijn, mocht er dus worden gewaarschuwd voor olie die nu in de zee in Venezuela terechtgekomen is, dat die onze kant op komt, dan wordt er direct gemeld bij kustwacht, defensie, havenmeester en dergelijke. Tot die tijd wordt het vooral in de gaten gehouden. PDVSA zelf heeft laten weten vandaag dat 80% van de olievervuiling al is opgeruimd. Accijns op benzine stijgt op de BES-eilanden. Ja, dat is nogal een opmerkelijk bericht. We gaan ervoor naar Bonaire, maar eigenlijk vindt het zijn oorsprong in Den Haag. Want de Nederlandse regering heeft eerder dit jaar besloten dat er geen verhoging van de accijns komt in Nederland, Europees Nederland. Maar dat geldt dus niet voor Bonaire, Sint Eustatius en Saba.
En dossier Koninkrijksrelaties schrijft vandaag dat eigenlijk daarmee de BES vergeten zijn. In september dwong de Tweede Kamer af dat de brandstofaccijns wordt bevroren. Dus het wordt niet verhoogd, maar dat geldt dus alleen voor het koude Nederland, om het maar zo te zeggen. Dat Bonaire, Sint-Eustatius en Saba zijn vergeten, noemt de oppositie een grote gemiste kans. Dan gaan we naar het laatste bericht van vandaag en dat gaat over Venezuela. Het is een positief bericht, want Curaçao is aanwezig bij het carnaval in Coro. Tenminste, er was een paar dagen lang een grote culturele uitwisseling, stond in het teken van carnaval. Dat vond plaats in Coro in Venezuela en op de Paseo General Francisco de Miranda kwamen groepen bijeen. Curaçao was ook aanwezig. Namens Curaçao was de groep Dushi Aventura naar Venezuela afgereisd. En u ziet mooie beelden en ook positief nieuws over Venezuela, waarbij intercultureel werd stilgestaan bij het grote feest dat carnaval is. Eventjes een break en daarna meer nieuws. Di conta hasi tanto pergunta den censo 23, e lista di pergunta di censo ta extenso. E dato nan collecta por ayuda den mio tomo di decisión na beneficio di nos habitantes nan, nos barrio nan y nos país. CBS ta pidi boa cooperação, umbia cada 10 anos. Nós ta apreciar que bota tra tempo para contestar e pergunta nan di censo 23 de maneira abrir. E processo ta relativamente fácil se boa cooperar. Nos encuestador nan ta bom de trem e ta honra boa privacidade. Ta suma dados de tua família e usa nan coletivamente. Pergunta nan tabay tocante habitante nan de casa de família e tocante nan vivienda. Família cooperar saco censo 23 tapahanha vista total e anônimo. PCI é família que ta cooperar. Abo também? Pa nossa com nos ta. Eerder deze week heeft de minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, Rudmilda Larmoni Cecilia, een akkoord getekend dat ervoor zorgt dat het minimumloon op Curaçao per 1 januari wordt verhoogd. Hierdoor zal het minimumloon stijgen met 5,4% en 11,28 gulden bruto per uur worden. De aanleiding voor de verhoging van het minimumloon is het prijsindexcijfer. Dat betekent dat het Centraal Bureau voor de Statistiek voor Curaçao heeft bepaald dat in de periode van augustus 2022 tot en met augustus 2023 de prijzen zijn gestegen met 5,4% en dat wordt dan doorberekend naar het minimumloon. Het gaat om een stijging van 58 cent per uur en we spraken met minister Larmoni Cecilia. Ze strijdt al jaren voor wat ze zelf een rechtvaardig minimumloon noemt en we vroegen haar wanneer hebben we op Curaçao een dergelijk rechtvaardig minimumloon. We hebben een rechtvaardig minimumloon wanneer iedereen die werkt rond kan komen om hun basale behoeftes te kunnen voldoen. Op dat moment kunnen we zeggen dat we een eerlijke minimumloon hebben. Want nu werken de mensen, maar ze leven nog steeds in armoede. Ja. Want ze kunnen de basisbehoeften niet betalen. En dan merk je dat we hebben in de maatschappij over de werkende armen. En dat brengt met zich mee dat veel gevolgen heeft voor de huishoudens, voor de kinderen binnen de families. Die moeten opgroeien in huizen zonder een eerlijke inkomen. En is er een bedrag staat er nu al een bedrag voor wat een eerlijk minimumloon zou kunnen zijn? Kijk, we hebben een bestaansminimum als
als land aangenomen. Dat resulteert ongeveer in 2000 zoveel kunnen. Dus we zitten ver beneden het bestaansminimum. En dat betekent dat met 11,28 bruto per uur, laten we zeggen, een salaris van 1900 per maand. Dan moet iemand gewoon van leven. En ze moeten hun huis betalen, water, elektriciteit, inkomen doen. We zien elke dag al die prijzen gaan omhoog. Maar inkomen blijft gestagneerd. Dus dat kan iemand niet lang volhouden. Volgens de minister zijn er veel huishoudens op Curaçao in financiële problemen, vaak met hele hoge schulden. Je merkt dat veel kinderen daardoor niet gezond opgroeien, aldus de minister, en daarom werkt ze aan een rechtvaardig minimumloon. We vroegen haar ook wat de relatie met de werkgevers is, want die staan niet altijd te springen voor de verhoging van het minimumloon. De minister legde uit dat ze elke 2 weken een tripartiet overleg heeft, waar ook de vakbonden en de privésector aan meedoen. En daarin wordt gesproken over dergelijke zaken. De minister erkent dat de werkgevers nu niet staan te springen om een verhoging, maar legt uit dat het noodzakelijk is, maar wel misschien nagedacht moet worden over maatregelen voor de privésector. Ik denk dat moeten we gaan kijken waar we de werkgevers tegemoet kunnen komen. Ja. Misschien de kosten van laten we zeggen, hoe zeg je dat? Kosten voor licht, water, misschien kosten bij de invoeren van producten, misschien moeten we die gaan verlagen, maar dan kunnen we niet altijd alles op de rug van de werkenden neerleggen. Want dat is wat er nu gebeurt. We kijken alleen maar in één richting. Minder salaris aan werknemers. Laten we het even breder aanpakken. Kijken wat we anders kunnen doen. Misschien kunnen we de dingen die je nodig hebt om een bedrijf te voeren, dan kunnen we dat verlagen. Maar niemand zit en buigt zich droog. Dus ik ben blij dat we het op de 2 weken hebben we een vergadering binnen de tripartite sector. En dan gaat het meestal over die specifieke onderwerpen die het volk echt raken. Want we praten allemaal over elkaars hoofd, maar dan moeten we toch de realiteit in acht nemen en zeggen het gaat niet de goede kant op. We hebben een populatie wat 60% ouder is dan 60 jaar. En dan heb je ook nog mensen die gewoon moeten leven van een minimuminkomen. En dat gaat gewoon niet. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. En ook de laatste Extra Journaal van 2023. Op dinsdag 2 januari 2024 zijn we er weer en ik hoop u dan ook. Een hele prettige jaarwisseling. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.